Ook dit jaar wordt de week voor kerst de warmste week. Vlaanderen zet zich in voor meer dan 1000 goede doelen, want iedereen zorgt voor iedereen tijdens de warmste week van Music for Life. En dat hoor je ook. Linde Merkpoel, Hoi. Eva de Roo en Bram Willems presenteren Music for Life. We maken een week lang radio en kamperen. In de Schorre in Boom. En dit jaar krijgen ze de hulp van Dennis van den Buis, Brit van Marsenille en Tom de Kok. Hey, Wij doorkruisen Vlaanderen op zoek naar de warmste acties. koekjes bakken, Auto's wassen, quizzen, vuiven, sponsorlopen. kerstkaartjes verkopen. En op de laatste dag van de warmste week worden Radio 1, Radio 2, M&M en Studio Brussel voor 1 dag de warmste radio. 1 uitzending tegelijkertijd op 4 radiozenders voor meer dan 1000 goede doelen. Met Linde, Dennis, Eva, Tom, Brit, Bram en met jou. Luister op 24 december naar de warmste radio op Studio Brussel.